Het evangelie van Jezus Christus, zoals Matthäus dat beschreven had. Hoofdstuk 23. In die tijd zei Jezus tegen het volk en tegen zijn leerlingen: de stoel van Mozes binnen de wetleraars en de fariseërs op zitten gaan. Doch daarom alles wat ze hem zeggen, houd je hem aan haar woorden. Maar volg je haar net in haar dwaan, want haar dieren strikken net met haar woorden. Ze binnen zwiere pakken bien war en schouwen die de meesken op een leer, maar zelfs stekken ze geen vinger uit om die te tagen. Ze doen alles om maar bij de meesken op te vallen. Zo rennen ze om met brede gebedsriemen en lange kwasten aan de kleen, longer je op een ere plakken bij de gastmielen, op een vaste plakken in de synagogen en op eerbiedige begroeting op een merken. Ze maaien er graag oor dat de meesken haar master nemen. Maar jemme moeten jem net master nemen litten, want jemme hebben maar één master en zelfs binnen jemme alle keren broren onderen war. Neem je op een vraat ek geen één jemheid, want er is maar één jemheid en dat is de hemelse heid. Lid jemme ek net leider nemen, want er is maar één jemme leider en dat is de Christus. De voornaamste onder jemme moet jem betjenje. Elk die hemzelfs heeg zet, zal verlegen, en die hemzelfs verlegert, zal heeg zet worden. Wee jemme wetgeleerden en fariseërs, komediespelers dat jem binnen, want jemme sluiten het hemelske rijk voor de meesken aan. Zelfs willen jemme daarom eens net in, en jemme litten de oren die er al in willen net geworden. Wij jemme wetgeleerden en fariseërs, komediespelers dat jem binnen, want jemme eten de hoezen van de widowen leeg en doggen voor het eigen lange gebedens. Daarom zal het oordeel dat jemme krijgen zwitter wezen. Wij jemme wetgeleerden en fariseërs, komediespelers dat jem binnen, want jemme zwalk je zee en laan aan om één bekeerling te winnen, en als jem dat slagen is, meid je jem er één van die nog heel te meer in de hel jet als jem zelfs. Wij jemme blinde leerders die zeggen, als men een eet zwart bij de tempel, dat is niet. Maar als men zwart bij het goud van de tempel, dan is men aan een eet boen. Heel wees en blind binnen jemme, want wat waagt nou zwidder? Het goud of de tempel die dat goud heilig maakt. Verder zei ze jemme, als men zwart bij het altaar, dat is niet, maar als men zwart bij de jafte die erop leidt, dan is men aan een eetboon. Blind binnen jemme, want wat waagt zwidder? De jafte of het altaar dat die jafte heilig maakt. Wat dus zwart bij het altaar, zwart tegelijk bij alles wat erop leidt. En wat zwart bij de tempel, zwart ek bij hem die erin wennet. En wat zwart bij de hemel, zwart tegelijk bij de troon van God en ek bij hem die erop zit. Wee jemme wetgeleerden en fariseërs, komediespelers dat jem binnen, want jemme offer je wel het ziende part van kruisement, anis en komien, maar de zwaardere verplichtings die de wet opleidt, hebben jem van jem aaskoud, recht, meilijn en trouw. Deze laatste verplichtings hieren jemme nijkomen moeten zonder het oren te letten. Blinde leerders die de mich uit het drinken wijfiskje, maar de kameel mij terugslokken. Wee jemme wetgeleerden en fariseërs, komediespelers dat jem binnen, want jemme meid je de buitenkant van bekers en bordens kin, wil ze binnenin vol zitten met inklauwerigheid en onvoegens. Blinde fariseër, meid je eerst de binnenkant van de bekers kin, dan kan ek de buitenkant hemelen worden. Wee jemme wetgeleerden en fariseërs, komediespelers dat jem binnen, want jemme liet je op witte graafstenen. Van buiten zogen ze daar krees uit, maar daaronder zit het vol deertsbonken en alle soorten smargens. Zo is het ek maar jemme. Van buiten komen jemme de leuwe tieren deugdzaam voor, maar binnenin zitten jemme groot vol volskens en gemeenens. Wee jemme wetgeleerden en fariseërs, komediespelers dat jem binnen, want jemme bouwen de graven van de profeten weer op en versieren de tinkstenen van de deugdzamen. En dan zei ze jemme,
als wie in het tijd van de voorraden leven henen, zullen wie net meedien hebben om de profeten te deeltjen. En daarmee jouwe jem zelfs ta, dat jemme ta het schrijf van de profeten moet negeren. Meid je dan ek de miete van jem voorraden maar vol. Slangen dat jemme binnen, nierenbrod, hoe zullen jemme het oordeel ontrinnen dat jem naar de hel verweest? Daarom stuur ik profeten, wiezen en leraars naar jemme ta. Die zullen gewoon van haren deermeidje en kruisige oor een gieselje in jem synagogen of achterna zitten van de ene staat naar de oren. Sam moet al het deugdzame bloed dat op een vraat vergeten is op jemme del komen. Van de deugdzame Abel sinus aan dat van Zacharias ta, de zoon van Berekja, die jemme vermoorden hebben tussen de tempel en het altaar. Ja, ik zeg jemme, dat zal alle jaren op deze generatie del komen. Jeruzalem, Jeruzalem dat de profeten vermoordet en de mannen stenigen die naar die tastuurd binnen. Hoe vaak heb ik dien volk net bijenwaar brengen willen, zodat hen haar pieken onder de jukken neemt. Maar jemme hebben net willen. Sjoch, nou wordt jemme hoes on jemzelfs oorlitten. Ja, ik zeg jemme, mij zal jem net meer zien, want jemme zeggen, heeg te prijzen is hij die komt in de naam van de Heer. Hoofdstuk 24. Doet Jezus uit de tempel weggehen wie en verder gang, kwamen zijn leerlingen bij hem en wiezen hem op het tempelgebouwen. Hij zei zijn haren, zogen jemme dat hele complex? Nou, ik zeg jemme, geen steen zal hier op de oren litten worden, alles gaat zijn groen. Doet er op de Olivenberg zitten gaan wie, kwamen de leerlingen bij hem, en wils er oors geen een bij wie, vregen ze. Nou moet jou us rust vertellen, wanneer dat wezen zult, en ik werd men onschenken dat jou op komende wij binnen, en dat de wraad op een einde rent. Jezus antwoordde, pas op dat geen een jemme op het doel brengt. Dus zullen heel wat komen onder mijn naam en zeggen, ik ben de Christus. Heel wat lui zullen ze op het doel brengen. Jem zullen jaren van oorlogen en van oorlogsdreigings. Pas op, let je net in onstuur brengen. Dat moet alle jaren komen, maar het is de eind nog net. Het ene volk zult zijn het oren opstokelen worden, het ene koninkrijk zijn het oren. Hongersnood en aardbeving, zo komt het op verschillende plakken. Dat is alle jaar het begin van de weeën. Dan zullen ze hem oorleveren om trantjeren te worden. Ja, vermoordje zullen ze hem. Troch alle volken zullen hem haten worden om mijn naam. Dan zullen er heel wat afvallen. Uit haat verrieden ze waar. Er komen exabere profeten en die zullen heel wat mensen op het doel brengen. Met het Libyen zonder God en gebod algemener wordt, zal de leefde onder de meesten verklommen. Dit likwijls aan een ta volhoudt, zal behouden bloeien. Dit bleed boodschap van het koninkrijk zal over de hele wereld verkondigd worden als een getuigenis voor alle volken, en dan zal de einde wijzen. Als je dan op het heilige plak het schrikkelijk stuk agrie steen zag dat de profeet Daniel het doorhaan had, liet de lezer het goed begrijpen, dan moeten de lui van Judea de bergen invlechtje. Die op het dak is, moet net naar onderen gaan om zijn God uit het huis te helpen. En die het laan in is, moet net weerom komen om zijn mantel mee te nemen. Arme vrouwje die in die dagen in verwachting binnen of die een liedsen ontborst hebben. Bid maar dat het geen winter of sabbat is als je me de week nemen moet, want het gaat zo mal als het nog nooit gaan is van het aanbegin van de wraad aan nota en ik nooit weer gaan zal. Als de Heer die dagen net inkwartier, zoek je meeske in wezen bloeien. Maar om de uitkarden had er die dagen inkwart. Als dan eens in je me zegt, sjoch, hier is de Christus, of sjoch, daar is er, leeuw hem net. Er zullen sabere christenen en sabere profeten komen, en die zullen zulke grote wondertekens slaan, dat ze echt de uitkarden van het stuk brengen zullen als dat mogelijk weer.
Pas op, ik heb het jemmer vooruit zijn. Als ze dus zien jemmer zeggen, sjoch, hier is in de woestijn, gaan er net heen. Of, kom eens, hier is in de achterkamer, leeuw het net. Lik als de weerlicht terug de lucht schiet van eerst naar west, zo zal het ek wezen met het komen van de Mensenzoon. Dat het kringleidt, daar komen de gieren op ta. Voort naar de verschrikking van die dagen zal de zinnen tjuster worden, de mannen zijn skien zal net jaan, de sterren zullen van boppen vallen, en de hemelse machten in ons stuurrijtje. Dan zal het teken van de Mensenzoon aan de lucht verschijnen. Alle volken op de wereld zullen haar zelfs voor het borst slaan. Ze zullen de Mensenzoon op de wolken van de hemel komen zien met grote macht en majesteit. Hij zal zijn engels uitsturen met de grote trompet en die zullen zijn uitkarten bijenwaar brengen uit alle fjouwer windstreken wij, van de ene eind van de wereld aan te oren. Hel je uit de gelijkenis van de vier geberen deze les. Als zijn toeken werk worden en bladspruten dragen, dan weten je dat de simmer nij aan is. Zo weten je ook als je dat alle jaren zorgen dat de Mensenzoon nij aan is. Ja, ik zeg je, de mensen van nou zullen dat alle jaren grif nog belibben. Hemel en aarde zullen voorbij gaan, maar mijn woorden zullen net voorbij gaan. Die dag en die uren weet geen een wat van. Ek de engels in de hemel en de zon net, alleen de heid. Liek als het weer in de tijd van Noach, zo zal het ook wezen als de Mensenzoon komt. In de tijd voor de grote vloed gingen ze terug met eten en drinken, mal je namen een vrouw en vrouw je kregen een man, en de dag dat Noach in de arke ging. Ze hielden er niet van in de rekken, en de grote vloed kwam en alle man verdielge. Krijgt zo zullen gaan als de Mensenzoon komt. Dan zullen de twee maalje op een bouw wezen, de ene wordt meenomen, de andere net. Twee vrouwen zullen dwaande wezen met mol te mjellen, de ene wordt meenomen, de andere net. Daarom wees wacht, want je weet net op wat voor dag de Heer komt. Hier moet je maar om denken. Als de baas weten hier hoe let de dief komen zou, dan weer er wel wekker blijven en dan hier er net in zijn huis inbrekken let. Daarom moet je me ek reis staan, want de Mensenzoon komt op een stuit dat je het net verwacht je. Waar is nou de vertrouwde en verstandige huiswaarder die zijn heer oer het dienstvolk stelt hier om harren op het tiert het eten te patten? Die vindt mij van geluk spreken als de Heer hem daarmee dwaande zocht als hij thuis komt. Ja, ik zeg je, hij zal hem het beheer jaan oer alles wat er had. Maar als die feind lui is en bij hemzelf zegt, mijn Heer dacht het hem wel aantiert, en als hij dan de oren feinden begint te slaan, met dronken lui eet en drinkt, dan komt de baas grif thuis op een dag dat de feind hem net verwachtet. En op een stuit dat er net vooruit weet. De baas zal hem dan uitenwaar slaan en hem zijn plak wezen bij de mooi waarspelers. Daar zal wat aangehoeld worden en op het tosken knarst. Hoofdstuk 24. Dan zal het in het hemelse rijk gaan als mij die 10 jongvammen, die mij haar lampen de bruigeman te meten gangen. 4 van hen wienen verstandig, 4 net. De 5 sleeuwen namen wel de lampen mee, maar geen olie. De verstandigen likwijls namen tegelijk met de lampen ek een kroekje olie mee. Doet de bruigeman lang wegbleef, waren ze alle jaren sloeg en voelen in een sliep. Maar midden in de nacht waart hij roepen, denk erom, daar is de bruigeman, toe, gaan hem te meten. Alle 10 jongvammen waren doe wekker en maken haar lampen in water. Maar de sleeuwen zijn het zijn verstandigen, jou is wat van jemme olie, want uw lampen gaan uit. De verstandigen antwoorden, nee, daar zou er geen genoeg wezen kennen voor jemme en uw meien war. Geen liever naar de verkepers en keep je olie van jemzelfs. Maar doet ze voortwenen om olie te keepjen, kwam de bruigeman. Die kleerwien gangen bij hem de bruiloftszeel in en de deur kwam op een slot.
Nijtijd kwamen de oren van mijn ek. Ze roepen, mijn heer, liet us de dogs in. Maar hij antwoordde, ik ken je me helemaal net. Blijf dus wekker, want die en oren weten je me niet van. Het is daarmee als mij de man liet om uitensgang en doe zijn onderjarigen bij hem roep om haren zijn bezit te vertrouwen. De ene joeg 5 talenten, de andere 2 en de derde 1. Elk nijt er aankoe. Doe reis je er aan. Die 5 talenten kregen hier, gang voeten niet naar de slag, die er handel mee en verdienen er nog 5 bij. Krijgt zo, die de man die 2 kregen hier. Hij verdienen er nog 2 bij. Maar de man die het ene kregen hier, dolde een gat in de grond en bedobbe daar het geld van zijn heer in. Gans een set later kwam de heer van die onderjarigen weer thuis en rekende mij haren. De man die 5 talenten kregen hier, kwam mij een winst van nog eens 5 talenten en zei, mijn heer, 5 talenten hebben jou miljoen. Zo, nog 5 heb ik daarbij verdienen. Tjen hem zei de heer, mooi zo, du bist een goede en vertrouwde feind. Oer een beetje hast trouw nooit stien, ik zal die nou oor heel wat stellen. Kom mij naar mijn feestmeal. Toen kwam de man die 2 talenten kregen hier. Hij zei, mijn heer, 2 talenten hebben jou miljoen. Zo, ik heb er nog 2 bij verdienen. Tjen hem zei de heer, mooi zo, du bist een goede en vertrouwde feind. Oer een beetje hast trouw nooit stien, ik zal die nou oor heel wat stellen. Kom mij naar mijn feestmeal. Maar de man die 1 talent kreeg hier, kwam ek. Hij zei, mijn heer, ik wist dat jou een fool in wienen. Jou risp je op plakken dat jou net schidden hebben. En jou hel je maar in dat jou niet uitzet hebben. Ik wie dus tieren bang en have talent in de groen bedobben. Sjoch, hier hebben jou is waarom. Maar de heer zei tegen hem, minne en sleeuwe vind. Als du dan zo goed wiste dat ik rispje op plakken dat ik net schidden heb, en dat ik inhelje dat ik niet uitzet heb, dan hiest mijn geld op de bank zetten moeten. En dan hier ik, doet ik thuis kwam, mijn geld mijn rente waarom krijgen. Neem hem daarom het talent aan en jou dat aan die te 10 talenten had, want elk die wat had, krijgt wat. Hem zal volle meer als oren doen worden, maar een die het net had, zal ek nog aannomen worden wat er had. Smiet die vent van niet maar boeten in het juster, der zal wat aangehoord worden en op het tosken knarst. Als de mensenzoon met al zijn engels in zijn heerlijkheid komt, zal er op zijn glorietroon zitten gaan. Alle volken zullen dan voor hem gebracht worden, en hij zal ze vonnen waar skierde, zat een hoeder de docht met skiep en geiten. De skiep zal er rechts van hem del zetten, de geiten links. Dan zal de koning tjen dit rechts stenen. Dan zal de koning zeggen tjen dit rechts stenen, kom, jimme die trog mijn heid zegenen binnen. Neem als jem pad het riek dat voor jimme kleer leidt, al van de schepping van de wraad aan. Want ik hier honger en jimme hebben mij te eten doen. Ik hier dorst en jimme hebben mij te drinken doen. Ik wie vreemd en jimme hebben mij in de huis genomen. Ik wie naken en jimme hebben mij in de klein zet. Ik wie ziek en jimme hebben mij opzocht. Ik zie het in een tichthuis en jimme binnen bij mij komen. Dan zullen de goeden verwonderen zeggen, Heer, wanneer hebben we dan zien dat jou honger hienen en jou te eten doen? Of dat jou dorst hienen en jou te drinken doen? Wanneer hebben we dan zien dat jou vreemd wienen en jou mij in een huis namen? Of naken en jou klein aandien? En wanneer hebben we dan zien dat jou ziek wienen of in een dichthuis zitten en hebben we jou opzocht? De koning zal haar dan antwoorden, dit zeg ik je me. Wat jimme ek maar voor een van mijn allerergste broeren dien hebben, dat hebben jem voor mij dien. Dan zal er ek die links stenen aanspreken en zeggen, voort jimme, bij mij wij vervlokten, het eeuwige vuur in, dat voor de duivel en zijn kornuten reemaken is. Want ik hier honger, en jem hebben mij net te eten doen.
Ik hier torst en je me hebben mij net te drinken joen. Ik wie vreemd en je me hebben mij net in een huis nomen. Neken en je me hebben mij net in een klein zet. Ziek en in een tichthuis en je me hebben mij net opzocht. Ik zei, zullen dan verwonderen, vreeg je. Heer, wanneer hebben we dan schoon dat jou honger of dorst hienen? Of dat jou vreemd neken of ziek wienen? En dat jou in een tichthuis zitten? En wanneer hebben we jou dan net helpen? Dan zal er Herren antwoorden, dit zeg ik je me. Wat je me net voor een van deze allerarmsten dien hebben, dat hebben je me voor mij ook net dien. Die zullen dan de eeuwige straf ingaan, maar de goeden het eeuwige leven.